Mensen, wat ook heel leuk is om jullie te laten zien, dat is zo'n typisch Frans spel. Dat jullie op zo'n klassiek, pittoresk pleintje. Ja, wie wil dat dan doen, hè? Voor de gasten dan die het meer betalen. Dan huren we acteurs in van de revue, zetten we die een baret op, stokbrood onder de armen en dan lossen we die een paar belkens gooien. Je kunt geniaal of ja, fantastisch. Ja, het is zo, maar het is toch niet ganz echt. En ik bedoel, jullie hebben kinderen betalen om vanavond hier te zitten en dat kan over Frankrijk aan te werken. Weet je wat we doen? We laten ze ook een stukje Frankrijk zien. We noemen ze met naar een echt Frans pleintje. En dan gaat je niet alleen kijken, maar ook luisteren naar een paar geweldige Franse chansons. Daar komt het. Op zijn geweldige pleintjes in Cartier, Montmartre, maakt niet goed te zitten. Honderden leuke pleintjes in Parijs. Een van de bekendste straten die we herleiden door die pleinen, dat zit je hier. Champs-Élysées, maar gewoon wel eens daar geweest. Schoon, hè? Nou, we laten nu niet alleen zien, maar we laten nu ook horen wie schoon dat het toch op de Champs-Élysées is. En het is wel een van de bekendste liedjes die door over gemaakt zijn. Luister.
Arc de Triomphe doorgaat en je gaat dan 2 keer rechts, dan komt je weer bij de scène doen. En boven die scène hebben ze allemaal bruggen gevoerd. En heel symbolisch zie je die sleuteltjes, die sluitjes aan de reling van die bruggen. En dat symboliseert de liefde die 2 u aan één gegeven hebt. Dat zal voor altijd verbonden blijven. Daarom voor u chanson d'amour. Zo'n ganse dag met zo'n gezelschap op paardbus geweest. Ja, daar viel ik geen overtreden. Juin, la ville, lumière. Ja, en als ze dan s'avonds in Parijs was, dan willen ze eigenlijk meer. Hoe zoet je nog her willen in Parijs? De Moulin Rouge, ja, dat noem ik met, de Moulin Rouge, daar komen ze! Zuster, stad op Koelhoek.
beginnen laten lieken. Ja, dat hoeft niet wie te gaan.